leuk. Fijn. Die doen we niet. Toch teleurgesteld. Ja, ik wel goed mee kunnen maken. Ja, doe maar 2. Komt wel later een keertje. Wat doe je vanavond? Nee, geintje. Barnabas, zullen we gewoon eentje doen? Ja! Oké. Wat? 2. Ah, zullen we er gewoon 2 doen dan? Ja, ik hoef niet zo ver te rijden, dus wat dachten jullie van 3? Ja! Nee, dat is niet mee. Gas, speelt dat! Dat is de man. Dit is single. Nou, vanavond kom je. Het eerste nummer is een heel mooi klein liedje. Dat hebben we geschreven in de jaren 70 voor Ingrid. Het heet How Can You Mend a Broken Heart? Het is een klein liedje, dus kies nu of je wil zitten of staan. Anders komt er straks midden in het nummer zo'n volksvaar. Nee, dat blijft staan. Nee, nee. We hebben wel een mooie vest staan. Dat is van de hopplek. Rug niet. Zit hij niet uit. Oké. Nou, hebben we dat ook even leren. Dat is leuk. I can think of younger days, living for my life was everything a man could want to do. I can never see tomorrow.